Het Paradies is maar get trots op de nieuwe ruimte die deze week in gebruik is genomen. Bij het kerstontbijt voor de vrijwilligers van het seniorencentrum in de binnenstad werden de nieuwe ruimte officieel geopend. De ruimte is zo bijzonder omdat mensen die per 1 januari boete de boot dreigden te vallen, nu toch een dagbesteding kregen. We hebben gekozen voor op de eerste plaats een grote ruimte voor de activiteiten. En een kleine ruimte voor, moet ik zeggen, een lounge als de mensen 's middags gegeten hebben. Om even de mensen die daar behoefte aan hebben, even te kunnen rusten en dan weer aan de activiteit te kunnen deelnemen. En dat hebben we een beetje gesplitst van elkaar, zodat echt die rust daar kan komen. Welke mensen gaan gebruik maken van deze ruimte? Nou, dat zijn mensen die over het algemeen moet ik zeggen, wat slechter been zijn. Mensen die in een thuissituatie toch de zorg van een mantelzorger nodig hebben. En we proberen dus eigenlijk een tweedeling, dat zowel de mantelzorger ontlast wordt en dat die mensen dan toch een zinvolle dagbesteding hebben. We hebben net het nieuwe dagactiviteitencentrum Goeie Dag geopend. Het is een initiatief van het Paradies en die gaan samen met RCG die zorgen voor dagactiviteiten die niet geïndiceerd zijn. En daar waar zorg nodig is, maken ze gebruik van elkaars kwaliteiten. Het ziet geweldig uit, het is gesponsord, de vrijwilligers hebben hier alles geverfd, het meubilair is prachtig. Ja, inderdaad, we hebben een aantal stichtingen bereid gevonden om daar middelen in te stoppen. Een stichting hier uit Remond van €10.000 ons gefourneerd heeft. Maar dan ook de stichting Oranje Fonds en een stichting RCOAK. Dat is een katholieke organisatie die deze activiteit volledig ondersteunen. Alles wat eerst bij de AWBZ, althans heel veel, komt nu naar de gemeentes toe, naar de nieuwe WMO. Er is niet meer zoveel geld om die dure geïndiceerde zorg in te kopen. En dit is dus een voorbeeld waar mensen opgevangen kunnen worden en begeleid kunnen gaan worden, zonder dat die indicatie nodig is. En dan hopen we dat ze dus langer zonder die dure zorg kunnen en dat ze toch voor elkaar gaan zorgen. En daarom is dit zo'n geweldig initiatief.